2 peelzitters oer. Hoe kan dat zo? Ja, het is wat een slijtageslag geweest de laatste 24 uur. We hebben het waar niet helemaal mooi hand. Vooral juist die dikke oostenwind. Ja. Hoe hier door de tinten in en we dachten ze zitten misschien wel in de leiden. Maar ze zien echt de oostenwind vol in de kop. En nou, dat is inderdaad sapeteerd dat om 4 uur juster, vredes, is iets uit 20 uur en 30 minuten uitstapt. En Trace, die had na 24 uur die hier een weddenschap, die vrouw die moest gewoon sponsoreel op heli. En na 24 uur hier die het maximum bedrag, dus die is er na 24 uur en 20 minuten uitstapt. Remco Abma, die ging hartstikke goed van start en die is ook echt druk bezig geweest om zijn pauzes zitten te bloeien. Maar dat het niet baden mochten. Dat die moesten dus na 24 uur en 10 minuten uitstappen. En toen dachten we, nou, dan hebben we het wel Hans te staan gewoon, want ze bloedt geen mee zoer. Maar ja, om 6 uur van de maand toen, Jelve zei eigenlijk, toen zeggen we eigenlijk dat het niet goed met Mark ging. Heel spietig, maar Mark moest trouwen. Dus Mark is letterlijk een beetje opgeknapt. De toeter ging en toen werd het gewoon moe voor hem. Hij kon er niet meer op. Het er een deel iemand. Hij ging tot het gatsie, maar voor mij ging er het gatsie voorbij. Ja, eroverheen. Hij ging er nog heen. Werkelijk. Chapeau. Nou, om 8 uur waren wij hier zijn van Harald die wat er al. Harald die had voor Adrian zitten en Harald zei: het is goed, ik heb helemaal goed. Dat er niet in onafhankelijk langer zit, ik geef er nou aan. En ik vind het prachtig dat Bianca nog zit. En Remco, tuurlijk. Dus Harald is er mooi ook in. We hebben drugstest in, die hartstikke negatief. Dus het is perfect van elkaar er al een keer. Ja. En toen waren er nog maar 2. Ja, en die zitten nog steeds. En toen dachten wij, nou, Bianca die zit er wel terug, dit is wat gebeurd had. Ja. En Bianca krijgt gewoon de geest. Bianca die is er niet de auto genomen. Nee, hartstikke best. We zijn nu op derde dag en Bianca die zit nog steeds als een van de laatste 2 deelnemers. Ik ben net een soort mensen die dat verwachten hier in 80. Bloos zitten tot het einde of? Ik hoop wel. Dus ik is Jans zien die het verbetering. Wat bedoeling? En wat zou je ervan, Jan? Nou ja, het wordt wel wat warm onder de voeten, maar nee, ik gun het haar van harte. Ik hoop dat ze het haalt. En Remco, daar dachten wij van, nou die doet op een paar vingers in de neus. Maar dat is juist bij iedereen. De dipjes die komen en die gingen. En Remco die vermoed ik een hele grote dip. Maar hij heeft het toch weer uitgelopen. We zijn nu op dag 3, Remco. Ja, En het lijkt erop dat je gaat winnen. Als je blijft zitten, tenminste nog even. ja, dat klopt. Hoe gaat het met je? Hoe voel je je? Ja, top, prima. Ik voel me top. En ik was van plan zo verder te gaan. En dan is het vanzelf zondagavond 8 uur. En dan hebben we gewonnen. Welke peelzitter je dit wint? Zal ik je dat precies vertellen? Mocht het zo wezen dat Remco uitstapt, haast, of jong, of moe, manier, midden, en Bianca kan dan oorlogen langer zitten als hem, dan kan Bianca nog winnen. Juist. Mocht het Bianca het werkelijk, en die is echt was het thuis apen hier, als die werkelijk zitten doet, en het is mooi avond, dan is het ik bekend wie de winnaar is, denk ik. Ja. Bianca moet dus een tiert langer blijven zitten dan Ja. Remco.